het verkeer. Ja! Stopjocht? Reed. Kom, Tomke. Gauw in de auto. Ja, ik zit al. Oh, mooi. Dan matten we die kant uit. Ja, leuk. Ik had er zin in. Gaan we naar de winkel, Cornelia? Ja. Voor lekker zilverkeerpje, Cornelia. Oeh, wat doe je nou? Nou, zie maar eens naar dat stoplicht. Wat in er mij? Dat staat op een reet en dan maar wij wachten. De hele dag? Nee, hè? Nee, omdat het op green springt en dan maar even weg. Hé, kan dat stoplicht springen? Ja, op green. Tonke, in het verkeer. Nou, dit doe je dan weg. Een andere keer. Doei. Vies je dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube kanaal kun je er nog volle meer Frieske filmpjes zien.